Het water in de Waal is flink gestegen. Een deel van de Waalkade staat al onder water en als het water blijft stijgen, dan neemt de gemeente maatregelen en zullen de bussen van Breng zaterdag bijvoorbeeld niet over de Waalkade rijden. Zoals de voorspellingen er nu uitzien, blijft het water de komende dagen stijgen.